professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat vindt er nou weer uit? Titus en professor Snoort binnen in een museum. Daar hing je allerlei mooie schilderijen. Dan zocht de professor een clown op zijn schilderij. Oh, wat vind ik dit een prachtig schilderij, Titus. Ja? Oh, ik moet er zuiver van goelen. Ja, wat zou die clown spelen? Ja, ik weet net wat dat is, professor. Oh, het staat er wel onder. Pedro Paljas. Paljas? Ja, de muzikale clown van Circus Frisiana. De clown die het net laat je komen. Ze rinnen de ene zeel met schilderijen in en de oren weer uit. De professor krijgt zuiver zere pootjes. Hij wil wel even uitresten. Popo? Titus had ze nog lang net. Midden in de grote zeel staat een bank. De professor gaat zitten. Hey, mijn pootjes vallen er haast uit, Titus. Ga dan maar verder. Ik ken dit meer. Oh, mijn best, hè? Er is ook nog een cel met orkesten. Ja, die schilderijen wil ik wel bezien. Titus rent de orenzeel in. De professor gaat lui achteroer op een bank heen. Hij komt weer wat bij. Het is stil om Minne. Hij is de enigste in deze zeel. Het is te stil, vindt de professor. Hij zucht naar het grote schilderij voor hem oer. De schilder had 2 man met ruutjesrokjes om schilderen. Ze hebben nu het ding vast. Een sek, maar alle hier piepen. Zo, Zou de muziek uitkomen? nu voor de boel. Het hele museum hing het vol met muzikanten en met muziekinstrumenten. Maar er is geen nootje te jaren. Dat ging geen kant uit. Oh, zo lekker eventjes. Ja. Professor Snoort viel in zijn uitvindersjas. Ja, daar had er het al. Het poetsje maar uitvinderspoeier. Hij zucht om Minne. Geen meeste Sjen. De oppasser van het museum is mijn Titus meegien. De professor rent naar het schilderij met die vreemde sekinstrumenten. Hij zucht nog een keer om Minne. Dan struit er wat uitvinderspoeier oer de instrumenten van de man met de ruutjerokjes om. Ja, nou een beetje reaal. Ik maak het hele poetsje leeg. Dat dacht ik. De professor struit en struit. Zo, dat is klaar. In hier jet er muziek. Het begint heel zuntjes. Maar dan wordt het loeder en loeder. De muziek komt uit de zekken en piepen van de man op het schilderij. Het is hele fleurige, aparte muziek. De professor kan de kniepootjes net niet stil. Hij doet ze terug de zeel met schilderijen. Hij draait in de roemte. Hij hipt in de lucht. Titus en de baas van het museum jaren de fleurige muziek. Oh, de professor had er wat uithellen. De mag gauw hinnen. Hij draaft het museum terug. De oppasser van het museum draaft achter hem aan. Dan sjuggen ze de professor. En net alleen de professor, 2 muzikanten, maar ruutjerokjes aan, rennen fleurig spelen terug de zee. En achter de muzikanten doen ze professor Snoort. Titus viel ekkel doemskriebeltjes. En de oppasser ook. Even later gaat er een optocht terug het museum heen. De muzikanten voorop en daarachter de professor en dan Titus en dan de oppasser. Ze douchen terug het hele museum heen. Als ze bij het schilderij van de clown komen, bleven ze stil. De oppasser van het museum wiest. Hij kan geen wut, zei ze. De oren sjuggen nou ik. De treurige clown laakt. Hij laakt voor de eerste keer van zijn lippen. Dan gaat de optocht weer verder. Nou, wat vies ervan, Titus? Ja. Een beetje uitvinderspoor door de muzikanten en klerischkees. Wat
maakt je die zekdingen mooie muziek net? Dat binnen doedelzetten, professor. Doedels. Ja, Het kind de professor hield dan neer het skelen hoe ze hieten. Ze maakt je prachtige muziek. Na je skofke is het uitvinden spoeier uitwerk. De muzikanten verdwijnen weer in het schilderij en de clown zucht weer o sa mankeliek. Het wordt stil in het museum. Titus en de professor stappen terug de grutte zwieren door naar Boetenta. De hudde wien blaast bij de bisten haast van het dik. Als ze bij de bistenboord komen, willen de bisten weten hoe het wie in het museum. En Titus en de professor zeggen ze tegelijk: Interessant, ja. Heel interessant. Ja. Ook christelijk interessant.